Een kantoor van de Drug Enforcement Administration, DEA, zal spoedig geopend worden in Suriname. Dit vertelde justitieminister Kenneth Amoxie eerder deze week na de vergadering van de regeringsraad. De komst van het kantoor mag volgens de minister gezien worden in het kader van de samenwerkingsrelaties tussen Suriname en de Verenigde Staten van Amerika. Ik kan bijvoorbeeld aangeven dat er gesprekken zijn gevoerd met de DEA en het besluit is genomen dat we weer een DEA-kantoor hier krijgen. Wanneer weet ik niet, maar dat moet wel spoedig komen. Er is ook gevraagd door de Amerikaanse regering om een MOU, bilaterale overeenkomst, te tekenen met Suriname voor overvliegen. Dat dus zij de mogelijkheid bieden ten aanzien van drugsbeleid. De minister zegt dat Suriname ondersteund zal worden in gevallen van de illegale landingen. Die assistentie moet maken dat drugsvliegtuigen sneller onderschept worden.